best at een betovering die de meest mannen geven houden een, winnendig rad van dwang, liekte, in zelfwonder, mining, in betovering zo oud, als het menselijk bewustzijn zelf, even verledelijk als gevaarlijk. Heb je je ooit afgevraagd waarom je seksuele driften, je belangrijkste beslissingen lijken te beheersen, waarom je geest zich op die momenten dat je de meeste mentale helderheid en wilskracht nodig hebt, overheeft aan de maalstroom van verlangen, waarom briljante mannen met immens potentieel hun levensenergie verspillen in dwangmatige cycli, die hen uitgeput, verward en verwijderd van hun ware doelen achterlaten. Het antwoord ligt in het feit dat de mensheid de heilige kennis over de ware aard van seksuele energie verloren heeft. Gedurende millennia werd deze oersterke kracht vereerd als bron van leven, creativiteit en spiritueel vermogen. Oude beschavingen begrepen dat de seksuele drang het code van de universele schepping in zich droeg, de codelijke vlam die de gewone maan scheidt van de verwulde mens. Maar op een bepaald moment in de geschiedenis is deze kennis vervormd, gecommercialiseerd en gebanaliseerd. Wat een brug naar transcendentie had moeten zijn, werd een onzichtbare gevangenis. Napoleon Hill, de grote kenner van de menselijke geest en de principes van succes, wijde jaren van zijn leven aan het ontrafelen van dit mysterie. Hij observeerde dat alle grote doeners uit de geschiedenis iets gemeen hadden. Het vermogen om hun seksuele energie om te zetten in brandstof voor buitengewone prestaties. Niet door repressie of ontkenning, maar via een proces dat hij seksuele transmutatie noemde. De innerlijke alchemie die de primitieve drang omzet in creatieve kracht, persoonlijke magnetisme en realiseervermogen. Maar om dit proces te begrijpen, moeten we eerst recht in de betovering kijken die ons gevangen houdt. We leven in een samenleving die onze geest geprogrammeerd heeft om seksueel genot te associëren met ontsnapping, verlichting en onmiddellijke beloning. Vanaf de adolescentie worden we geconditioneerd om te geloven dat seksuele bevrediging een recht is, een basisbehoefte die altijd vervuld moet worden zodra ze opkomt. De volwassen entertainmentindustrie, de algoritmes van sociale media, de consumptiecultuur, alles spant samen om onze geest gefixeerd te houden op de volgende prikkel, de volgende dosis dopamine. Het resultaat is verwoestend. Intelligente en ambitieuze mannen bevinden zich gevangen in cycli van dwangmatig masturberen, porno en oppervlakkige relaties, die slechts op fysieke aantrekkingskracht zijn gebaseerd. Ze zoeken in seks wat alleen in doelgerichtheid te vinden is, betekenis, verbinding, transcendentie. En hoe meer ze genot nastreven als een doel op zich, hoe leger ze zich voelen, hoe meer ze zich overgeven aan de drang, hoe verder ze zich van hun ware kracht verwijderen. Dit is het rede paradoxe van onze tijd. We hebben nog nooit zoveel toegang gehad tot seksuele prikkels, en nooit voelden mannen zich zo machteloos tegenover het leven. Nog nooit was het zo gemakkelijk om seksuele bevrediging te verkrijgen, en nooit was het zo moeilijk om focus, discipline en richting te behouden. Wat schijnbare seksuele vrijheid is in werkelijkheid emotionele slavernij. Wat schijnbaar genot is in feite een vlucht voor de verantwoordelijkheid om een uitzonderlijk leven te creëren. Napoleon Hill realiseerde zich dat deze seksuele energie, wanneer verkeerd gericht, de grootste dief van menselijk potentieel wordt. Ze put de vitaliteit uit, verspreidt de concentratie, verzwakt de vastberadenheid. Maar wanneer ze bewust begrepen en gekanaliseerd wordt, verandert ze in de krachtigste drijfveer voor persoonlijke realisatie. Hill observeerde dat de meest succesvolle mannen van zijn tijd dit aspect van zichzelf beheersten, niet door repressie, maar door transmutatie. Seksuele transmutatie betekent niet gedwongen celibaat of ontkenning van seksualiteit. Het betekent begrijpen dat seksuele energie ruwe creatieve energie is, en dat deze energie bewust omgeleid kan worden naar hogere doelen. Wanneer een man leert de seksuele drang om te zetten in mentale focus,
vastberadenheid en charisma, heeft hij het geheim ontdekt van de grote leiders, kunstenaars, ondernemers en visionairs uit de geschiedenis. Stel je je seksuele energie voor als een krachtige rivier. De meeste mannen laten deze rivier ongecontroleerd stromen, waardoor overstromingen en vernietiging plaatsvinden in hun emotionele en materiële leven. Sommigen proberen de rivier volledig af te dammen, waardoor interne druk ontstaat en onvermijdelijke explosies volgen. Maar de wijze man leert de rivier te kanaliseren, bouwt turbines die de kracht van het water omzetten in elektriciteit, in licht, in macht. Hij vecht niet tegen de rivier, hij stuurt haar. Dit transmutatieproces vindt plaats in diepe lagen van de psyche. Eerst is het nodig de onbewuste patronen te herkennen die ons seksuele gedrag besturen. De meeste mannen handelen impulsief, zonder te vragen waar die impulsen vandaan komen, of waar ze naartoe leiden. Ze voelen het verlangen en zoeken er direct bevrediging in, alsof ze geprogrammeerd zijn om automatisch op externe prikkels te reageren. Maar wanneer we beginnen onze impulsen met afstand te observeren, gebeurt er iets buitengewoons. We ontdekken dat achter elk seksueel verlangen in diepere emotionele behoefte schuilt. De man die dwangmatig porno kijkt, zoekt niet alleen fysieke bevrediging, hij probeert een existentiële leegte te vullen, te ontsnappen aan verantwoordelijkheden, angsten te verlichten of gevoelens van ontoereikendheid te compenseren. De seksuele drang is een druk geworden, een verdoving tegen de pijn van een ziel die hij niet onder ogen wil zien. Dit erkennen is de eerste stap naar vrijheid. Wanneer we stoppen met het beoordelen van onze impulsen als goed of fout en beginnen ze te zien als boodschappers, ontdekken we waardevolle informatie over onze innerlijke wereld. Elke seksuele dwang wijst op een emotionele wond, op onderdrukt potentieel, op een deel van ons dat om aandacht en integratie vraagt. Napoleon Hill onderwees dat de gewone man wordt beheerst door zijn emoties, terwijl de buitengewone man zijn emoties beheerst. Dit is het fundamentele verschil tussen de slaaf en de meester van zichzelf. De slaaf reageert op impulsen, alsof het onvermijdelijke bevelen zijn. De meester observeert de impulsen, begrijpt hun boodschap en kiest bewust hoe hij reageert. Die bewuste keuze is wat seksuele energie transformeert in persoonlijke kracht. Wanneer we de drang voelen en in plaats van automatisch te reageren, even stoppen, ademhalen en vragen, wat probeert deze energie me te vertellen? Beginnen we de betovering van de dwang te doorbreken. Wanneer we deze energie omleiden naar creatieve projecten, lichamelijke oefeningen, meditatie of gefocust werk, ontdekken we dat ze zich vermenigvuldigt in plaats van uitgeput raakt. Dit is een van de grote geheimen die Napoleon Hill ontdekte door succesvolle mannen te bestuderen. Zij hadden geleerd hun seksuele energie te gebruiken als brandstof voor hun ambities. In plaats van deze levensenergie te verspillen aan kortstondige bevredigingen, verzamelden en transformeerden ze haar in persoonlijk magnetisme, creativiteit en onwankelbare vastberadenheid. Ze ontdekten dat dezelfde energie die seksuele handelingen aandrijft, die energie is die alle menselijke creatief voortstuwt. Denk aan de grote kunstenaars, uitvinders, leiders en ondernemers uit de geschiedenis. Velen van hen melden periodes van intense creativiteit die samenvielen met perioden van seksuele onthouding of van bewuste kanalisatie van seksuele energie. Niet omdat ze hun seksualiteit onderdrukten, maar omdat ze een hogere vorm van expressie van deze energie hadden ontdekt. Ze hadden begrepen dat het fysieke orgasme slechts een van de vele manieren is om extase te ervaren, en dat de extase van creatieve verwezenlijking en bijdragen aan de wereld nog dieper en duurzamer kan zijn. Maar om dat niveau van meesterschap te bereiken, is het nodig door de woestijn van de eigen schaduw te trekken.
Elke man die besluit de betovering van dwangmatig seksueel gedrag te doorbreken, moet de delen van zichzelf onder ogen zien die hij liever verborgen hield. Hij moet rechtstreeks kijken naar zijn angsten, zijn ontoereikendheid, zijn onverwerkte emotionele wonden. Hij moet erkennen dat hij seks als vlucht gebruikte, als validatie, als verdoving tegen pijnen die hij niet wilde voelen. Dit proces is nog gemakkelijk, nog comfortabel. Wanneer we stoppen seks als ontsnapping te gebruiken, worden we gedwongen alles te voelen waar we voor wegliepen. De angst, eenzaamheid, het gevoel van leegte, de druk van verantwoordelijkheden, alles komt naar de oppervlakte. Veel mannen geven op dit punt op en vallen terug in oude patronen, omdat de tijdelijke pijn van onthouding intenser lijkt dan de chronische pijn van dwang. Maar degenen die volharden ontdekken iets buitengewoons. Aan de andere kant van het ongemak ligt een innerlijke kracht, waarvan ze nooit hadden gedacht dat ze die bezaten. Wanneer we onze levensenergie niet langer verspillen aan seksuele afleidingen, hoopt deze energie zich op en verandert in persoonlijke kracht. De geest wordt helder, doelen worden duidelijker, de vastberadenheid neemt toe. Het is alsof een dichte mist optrekt en een innerlijk landschap van oneindige mogelijkheden onthult. Napoleon Hill noemde deze staat getransmuteerd seksueel genie. Hij observeerde dat mannen die hun seksuele energie beheersten en magnetische aanwezigheid ontwikkelden en vermogen tot invloed, dat hen volledig onderscheidde van de massa. Ze werden er niet minder mannelijk door, integendeel, ze ontdekten een dieper, authentiekere en krachtigere vorm van mannelijkheid. Die transcendente mannelijkheid is niet gebaseerd op seksuele verovering of viriliteitsdemonstratie. Zij is gebaseerd op zelfbeheersing, op het vermogen om primitieve energie, om te zetten in verheven expressie. De man die zijn seksuele energie beheerst, straalt een zelfvertrouwen uit dat niet bewezen hoeft te worden, in magnetisme dat niet opgedrongen hoeft te worden, in aanwezigheid die van natuur kansen, betekenisvolle relaties en materieel succes aantrekt. Juist. Hier stellen velen van jullie, die naar deze video kijken zich wellicht de vraag: hoe kan ik deze transmutatie beginnen? Hoe doorbreek ik de patronen die me gevangen houden? Als deze vragen in jou resoneren, als je voelt dat het tijd is om de volledige controle over je levensenergie te nemen en deze te richten op je ware doelen, dan moet je dit kanaal blijven volgen. In de volgende afleveringen deel ik praktische technieken, specifieke oefeningen en beproefde strategieën om de principes van Napoleon Hill in je dagelijks leven toe te passen. Abonneer je nu en activeer de notificatiebel, want de kennis die ik hier deel, kan de sleutel zijn waar je naar zocht om je ware potentieel te ontgrendelen. Veel mannen brengen hun hele leven door zonder deze geheimen te ontdekken. Wees er geen een van. Het transmutatieproces begint met het besef dat onze seksuele impulsen als vuur zijn. Vuur kan een huis verwoesten of energie leveren om een hele stad te verlichten. Het verschil zit niet in het vuur zelf, maar in hoe het wordt gekanaliseerd en gecontroleerd. Evenzo kan onze seksuele energie ons vernietigen door dwang of ons verheffen door bewuste transmutatie. De eerste fase van transmutatie is observeren zonder oordeel. Observeer een week lang je seksuele impulsen zoals een wetenschapper een natuurlijk verschijnsel observeert. Let op wanneer ze opkomen, wat ze triggert, welke emoties ze vergezellen, hoe je je voelt voor en na het eraan toegeven. Probeer ze nog niet te veranderen. Observeer alleen. Die wetenschappelijke afstand begint het automatisme van dwang al te doorbreken. De tweede fase is bewuste omleiding. Wanneer je de seksuele drang voelt opkomen, in plaats van er direct aan toe te geven, of te proberen ze te onderdrukken, experimenteer met het kanaliseren ervan naar iets creatiefs of productiefs. Doe intensieve lichamelijke oefeningen, werk aan een belangrijk project, beoefen een kunst, mediteer diep.
Je zult ontdekken dat dezelfde energie die het seksuele verlangen aandrijft, buitengewone prestaties kan stimuleren, wanneer ze bewust wordt omgezet. De derde fase is spirituele integratie. Hier beginnen we te begrijpen dat seksuele energie een manifestatie is van de universele creatieve kracht, dezelfde kracht die de sterren aandrijft en planten doet groeien. Wanneer we ons met dit bredere perspectief verbinden, verandert onze relatie met seksualiteit volledig. We zien het seksuele verlangen niet langer als een zwakte om te bestrijden, maar als een heilige kracht om te eren en te richten. Napoleon Hill ontdekte dat mannen die dit integratieniveau bereikten, wat hij het zesde zintuig noemde, een verfijnde intuïtie, een vermogen om kansen waar te nemen, die anderen ontgaan en verbinding met inspiratiebronnen, die lijken te komen uit hogere dimensies van bewustzijn. Ze hadden seksuele energie omgezet in spirituele energie, primitieve drang in hogere wijsheid. Maar deze reis vereist moed om onze interne demonen onder ogen te zien. Elke man die het proces van seksuele transmutatie begint, moet bereid zijn weerstand te ontmoeten, zowel intern als extern. Het onderbewuste geprogrammeerd door jaren van conditionering, zal vechten om oude patronen te handhaven. Vrienden, familie en de maatschappij in het algemeen begrijpen of steunen deze transformatie mogelijk niet. Een onverzettelijke vastberadenheid en onwankelbaar geloof in jezelf en je vermogen tot evolutie zijn noodzakelijk. Tijdens dit proces is het gebruikelijk de donkere nacht van de ziel te ervaren, periodes van intense emotionele turbulentie, wanneer alle onverwerkte wonden aan de oppervlakte komen. Sommigen voelen woede, anderen diepe droefheid, weer anderen tijdelijke angst of depressie. Deze symptomen zijn geen tekenen van falen, maar bewijzen dat de transformatie plaatsvindt. Het is als een spirituele operatie, pijnlijk op het moment, maar noodzakelijk voor volledige genezing. De steun van mentoren, inspirerende boeken, spirituele praktijken, en indien nodig, professionele hulp, kan in deze periode cruciaal zijn. Napoleon Hill benadrukte het belang van je omringen met mensen die je hoogste waarden delen en je kunnen aanmoedigen tijdens moeilijke momenten. De man die deze reis alleen probeert te maken, brengt zichzelf onnodig in een nadeel. Naarmate de transmutatie vordert, beginnen buitengewone veranderingen zich te manifesteren. De eerste verandering, die de meeste mannen opmerken, is een aanzienlijke toename van fysieke en mentale energie. Wanneer wij onze levensenergie niet langer verspillen aan seksuele afleidingen, hoopt deze energie zich op en wordt beschikbaar voor andere doelen. Het is alsof je onnodige elektrische apparaten in een huis loskoppelt. Plots is er veel meer energie beschikbaar voor de werkelijk belangrijke apparaten. De tweede verandering is het verfijnen van concentratievermogen. Een geest die niet voortdurend wordt bestookt door seksuele fantasieën, ontwikkelt een helderheid en focus die de man zelf verrassen. Projecten die eerder onmogelijk lijken, worden beheersbaar. Doelen die slechts verre dromen waren, beginnen zich via gefocust en persistent werk te materialiseren. De derde verandering is de ontwikkeling van persoonlijk magnetisme. Hill observeerde dat mannen die hun seksuele energie beheersten, in speciale aanwezigheid uitzonden, in aura van zelfbeheersing en doelgerichtheid, die anderen van nature naar hen toe trok. Het gaat niet om oppervlakkige seksuele aantrekkingskracht, maar om een diepgaander magnetisme, gebaseerd op integriteit, authenticiteit en innerlijke kracht. Deze mannen werden natuurlijke leiders, niet omdat ze leiding wilden geven, maar omdat anderen hen instinctief als betrouwbaar en gerespecteerd herkenden. De vierde verandering is het ontwaken van creativiteit. Seksuele energie is pure creatieve energie. Wanneer ze niet wordt verspild aan kortstondige bevredigingen, zoekt ze andere expressievormen.
Veel mannen die het transmutatieproces doorlopen, ontdekken artistieke talenten, waarvan ze niet wisten dat ze die hadden, ontwikkelen innovatieve ideeën voor hun bedrijven, of vinden creatieve oplossingen voor problemen die hen jarenlang kwelden. Maar de diepste verandering is spiritueel. De man die leert zijn meest primitieve seksuele energie te beheersen, ontwikkelt een verbinding met hogere aspecten van zichzelf die voorheen slijmerden. Hij begint momenten van diepe vrede te ervaren, spirituele inzichten, gevoelens van eenheid met iets dat groter is dan hijzelf. Het gaat niet om opgelegde religietijd, maar om een natuurlijk ontwaken naar hogere dimensies van menselijke ervaring. Napoleon Hill realiseerde zich dat deze spirituele transformatie het ware doel van seksuele transmutatie was. Materieel succes, persoonlijk magnetisme, creativiteit, dit alles zijn secundaire gevolgen van een dieper proces van bewustzijnsevolutie. De man die zijn seksuele energie beheerst, beheerst in feite de fundamentele kracht die zijn hele bestaan aanstuurt. Het is belangrijk te begrijpen dat deze reis geen definitief eindpunt heeft. Seksuele transmutatie is geen prestatie die je eenmaal behaalt en daarna automatisch behoudt. Het is een voortdurend proces van bewuste keuzes, een constante verfijning van het vermogen om onze levensenergie te richten op steeds hogere doelen einden. Sommige dagen zullen gemakkelijker zijn, andere uitdagender. Het belangrijkste is de algemene richting aan te houden, zelfs bij tijdelijke terugvallen. Veel mannen die deze reis beginnen, maken de fout te streven naar onmiddellijke perfectie. Ze stellen rigide doelen en straffen zichzelf streng voor elke misstap. Deze aanpak werkt averechts, omdat ze innerlijke spanning en schuldgevoelens creëert, die tot nog intensere dwang kunnen leiden. Het ware meesterschap over seksuele energie ontwikkelt zich door geduld, zelfmededogen en voortdurende toewijding aan persoonlijke groei. Napoleon Hill leerde dat de wijze man zich niet beoordeelt op tijdelijke valpartijen, maar op zijn vermogen weer op te staan en verder te gaan in de juiste richting. Elke terugval is een kans om meer over jezelf te leren, emotionele triggers te identificeren, die nog aandacht nodig hebben, je vastberadenheid te versterken en je strategieën voor zelfbeheersing te verfijnen. Een ander cruciaal aspect van seksuele transmutatie is het begrip dat het niet het einde van gezonde seksualiteit betekent. Veel mannen vrezen dat het beheersen van hun seksuele energie hen minder aantrekkelijk voor vrouwen zal maken, of hun vermogen om van fysieke intimiteit te genieten zal verminderen. In werkelijkheid is het tegenovergestelde waar. De man die zijn seksuele energie beheerst, wordt juist veel aantrekkelijker, niet omdat hij wanhopig om seksuele bevestiging vraagt, maar omdat hij authenticiteit, doelgerichtheid en zelfbeheersing uitstraalt, kwaliteiten die magnetisch aantrekken. Wanneer deze man besluit zich seksuele te verbinden, doet hij dat vanuit een positie van overvloed en bewuste keuze, niet van uitdwang of tekort. Zijn seksualiteit wordt een expressie van liefde, verbinding en gedeelde creativiteit, niet een vlucht voor verantwoordelijkheden of een lege zoektocht naar genot. Paradoxaal genoeg, door minder afhankelijk van seks te zijn, wordt hij meer in staat om volledig van intimiteit te genieten, wanneer deze op een natuurlijke manier plaatsvindt. Hill observeerde dat de meest magnetische en succesvolle mannen uit zijn tijd gemeenschappelijk hadden, dat ze in staat waren van seksualiteit te genieten, zonder er slaaf van te worden. Ze hadden het perfecte evenwicht gevonden tussen expressie en terughoudendheid, tussen de nul, tussen persoonlijke bevrediging en bijdrage aan de wereld. Dat evenwicht wordt niet bereikt door starre formules of externe regels,
maar door de ontwikkeling van innerlijke wijsheid, die intuïtief, met wanneer ze ja en wanneer nee moet zeggen tegen seksuele impulsen. Het is als een ervaren muzikant, die niet bewust over elke noot hoeft na te denken die hij speelt. Zijn meesterschap komt tot uiting in een natuurlijke en vloeiende respons op de eisen van de muziek. Om deze innerlijke wijsheid te ontwikkelen, is het noodzakelijk wat heel uitgebreid bewustzijn noemde te cultiveren, het vermogen voorbij onmiddellijke bevredigingen te kijken en de lange termijn gevolgen van onze keuzes te zien. De gewone man neemt seksuele beslissingen gebaseerd op wat hij op dat moment wil. De geëvalueerde man baseert beslissingen op wie hij wil worden en welk nalatenschap hij aan de wereld wil achterlaten. Dit lange termijn perspectief transformeert onze relatie met seksuele energie volledig. Wanneer we begrijpen dat elke keuze die we maken niet alleen ons heden vormt, maar ook onze toekomst en die van degenen van wie we houden, ontwikkelen we vanzelf een grotere verantwoordelijkheid in hoe we onze levensenergie gebruiken. Napoleon Hill merkte op dat de werkelijk groten uit de geschiedenis werden gedreven door een visie die hun onmiddellijke persoonlijke behoeften oversteekt. Ze hadden hun individuele seksuele energie verbonden met universele doeleinden, de creatie van schoonheid, het oplossen van menselijke problemen, de verhoging van het collectieve bewustzijn, de vooruitgang van de beschaving. Die verbinding met iets groters dan zijzelf leverde de emotionele brandstof, die nodig is om het transmutatieproces zelfs tijdens de meest uitdagende periodes vol te houden. Hier komen we bij de kern van Napoleon Hill's boodschap over seksuele energie. Het is niet van ons om te verspillen aan egoïstisch genot, maar om te besteden in dienst van iets groters. Wanneer we begrijpen dat we tijdelijke hoeders zijn van een kracht die aan het hele universum toebehoort, ontwikkelen we een natuurlijke eerbied voor die energie en een diepgaande motivatie om haar wees te gebruiken. Dit begrip markeert de overgang van de gewone man naar de buitengewone man. De gewone man ziet seksuele energie als zijn persoonlijk bezit, iets dat hij het recht heeft te gebruiken zoals hij wil. De buitengewone man ziet seksuele energie als een heilig hulpmiddel dat hem is toevertrouwd om te worden omgezet in waardevolle bijdragen aan de wereld. Wanneer we dit perspectief veranderen, wordt seksuele transmutatie geen pijnlijk offer, maar een vreugdevolle viering. We houden ons niet langer van iets plezierigs, we kiezen voor een groter, duurzamer en zinvoller genot. We ruilen kortstondige bevredigingen in voor eeuwige prestaties. De man die deze transmutatie er is voltooid, ontdekt dat hij veel meer heeft doorbroken dan de betovering van dwangmatig seksueel gedrag. Hij heeft de betovering van middelmatigheid, slachtofferschap en emotionele afhankelijkheid van externe factoren doorbroken. Hij heeft ontdekt dat hij binnenin een onuitputtelijke bron van energie, creativiteit en macht bezit, die niet afhankelijk is van externe omstandigheden om zich te manifesteren. Deze man hoeft niet langer validatie te zoeken via seksuele overwinningen, omdat hij diepere bevestiging heeft gevonden in zijn vermogen waarde te creëren in de wereld. Hij hoeft niet langer energie te verspillen aan fantasieën, omdat zijn realiteit spannender is dan welke fantasie ook. Napoleon Hill leerde ons dat de beheersing van seksuele energie in feite de beheersing van onszelf is, en de man die zichzelf beheerst, bezit de sleutel om elke externe omstandigheid te beheersen. Hij wordt de architect van zijn eigen lot, de auteur van zijn eigen verhaal, de schepper van zijn eigen realiteit. De reis om de betovering van seksuele dwang te doorbreken is niet gemakkelijk, maar wel mogelijk. Ze vereist moed om onze schaduw onder ogen te zien, discipline om nieuwe gewoonten vol te houden, wijsheid om te onderscheiden tussen destructieve impulsen en creatieve energie, en geloof om te geloven dat we tot een diepgaande transformatie in staat zijn. Maar voor degenen die de moed hebben deze reis te beginnen, zijn de beloningen onvoorstelbaar. Ze ontdekken een innerlijke kracht waarvan ze niet wisten dat ze die bezaten, een mentale helderheid die alle aspecten van hun leven verlicht, een magnetische aanwezigheid die kansen en betekenisvolle relaties aantrekt,
en een spirituele verbinding die aan elke dag van hun bestaan zin en doel geeft. De betovering kan worden verbroken, de energie kan worden getransmuteerd. De gewone man kan buitengewoon worden. Alles begint met de moedige beslissing te stoppen met het slaaf zijn van onbewuste impulsen en de rol aan te nemen van bewuste meester over je eigen levensenergie. Die beslissing oprecht genomen en volgehouden met vastberadenheid is de eerste stap naar een leven van prestaties die je stoutste dromen zullen overtreffen. De kracht heeft altijd in jou bestaan, transmutatie was altijd mogelijk. Wat ontbrak was de kennis en de vastberadenheid om de reis te beginnen. Nu bezit je beide,